Vasteloaveskuur. Geen boeiers en geen pillen, alleen maar lekker chillen. De hoofd zijn tegen therapie en ook niet op dieet. Blijft in Noem maar 3 dagen goed in Vasteloavesland. 4 weken zeker, dan is niets meer aan de hand. De volgende patiënt, een spreekwoord dat ging door, ik was een triële patiënt. Hij kent vage klachten, het woord op president. Het kriebelde hier, het kriebelde door, hij wordt er gek ervan. Voor verrassende november, alleen toen in de nacht. We hebben hem nog een keer en worden heel snel klaar. Ja, daar hebben we maar één recept voor. Daar hebben we één recept voor op Vasteloaveskuur. Geen boeiers en geen pillen, alleen maar lekker chillen. De hoofd zijn geen in therapie en ook niet op dieet. Blijft ik Noem maar 3 dagen goed in Vasteloavesland. 4 weken zeker, dan is niets meer aan de hand. De volgende patiënt. En toen kwam WennSjoonDennSjoon als volgende patiënt. Opties zijn aangestoken, dat wordt niet zo gepland. Het kriebelde hier, het kriebelde nog, zo de gek ervan. Voor verrassende november, alleen doe niet meer nog. We hebben er nog gekeken en worden heel snel klaar. Ja, daar hebben we maar één recept voor. Daar hebben we één recept voor op Vasteloaveskuur. Geen boeiers en geen pillen, alleen maar lekker chillen. De hoofd zijn niet in therapie en ook niet op dieet. Blijft ik Noem maar 3 dagen goed in Vasteloavesland. 4 weken zeker, dat is niets meer aan de hand. Daar hebben we één recept voor op Vasteloaveskuur. Geen boeiers en geen pillen, alleen maar lekker chillen. De hoofd zijn niet in therapie en ook niet op dieet. Blijft ik Noem maar 3 dagen goed in Vasteloavesland. 4 weken zeker, dat is niets meer aan de hand. De prins en president snappen de dames bij de hand en vertrekken samen op